Afgelopen weekend was alweer de 7e editie van het Oktoberfest. Na jaren op het Sint-Anna-terrein te hebben vertoefd en vorig jaar de Schaapskooi als locatie te hebben gehad, was het feest dit jaar op de place to be voor Bert Pelser. Dit is het centrum. Dus in het centrum van Venray is het altijd te doen. Dus daar moet je eigenlijk ook gewoon zijn. Ja, tot nu toe bevalt het uitstekend. Dus, het is de eerste keer en de opkomst is geweldig. Het is beter dan andere jaren. Maar ik denk dat het ook te maken heeft met dat we nu weer in het centrum zitten. En op zo'n centrale locatie hoort natuurlijk ook een goede line-up. De Rosenthaler speelde een aantal sets, maar er was ook een hoofdact. Ja, net heb je net gezien met Dieter Koblenz. Ja, dat is in Oktoberfestland is dat de artiest. Ik wil niet altijd zeggen dat ze allemaal even goed zijn, maar die man moet je altijd een keer hebben. De naam Oktoberfest wordt veel geassocieerd met alcoholgebruik. Een hele uitdaging om daar rekening mee te houden. Ja, je kijkt natuurlijk wel goed rond wat er allemaal gebeurt. Er wordt heel veel gedronken, dat is gewoon een feit. Er worden heel veel pullen gedronken, heel veel pullen bier. Maar je moet gewoon in de gaten houden dat mensen die geen gekke dingen gaan doen. Op tijd ophouden. Dat er geen jongeren binnen zijn die geen alcohol mogen. Dat zijn allemaal dingen waar we degelijk rekening mee houden. En laten zingen! Met Dieter Koblenz kan er weer een artiest op de wensenlijst van Oktoberfest Venray afgevinkt worden. En daarmee kan er langzaam worden uitgekeken naar de editie van volgend jaar. Nou, hopelijk dat we het weer hier kunnen doen. Het is ook afhankelijk van de mensen rondom ons heen. Of die de overlast ervaren of niet. Maar volgens mij valt het allemaal reuze mee. En we moeten wat inbinden aan de ene kant omdat de brandweer een bepaalde route moet hebben. Maar ik denk dat we volgend jaar, ik hoop dat we dan weer hier terecht kunnen. Het zou heel fijn zijn. Schatzi, schenk mir ein Foto. Schenk mir ein Foto von mir. Schatzi, schenk mir ein Foto. Dann schick ich dir auch eins von mir. Deine kleine Figur, mein Gott, was mag ich nur? Die nackte Soße gibt's nur im Roman. Du hast mich angesehen.